Iemand anders kan jullie stier klaar. Amen. Iemand anders kan je verwijten. Iemand anders kan je praten. Maar God kan het niet doen. Daarom is je plaats, je vertrouwen. Die Amen. Halleluja. Glory to God. Ik zei niet eens een keer. Om op die Heer te vertrouwen. Ik zei niet eens een keertje. Halleluja, maar wat ik zei, amen. Dat is zoveel beter als je aan die Heer vertrouwt. Halleluja, glory to God. Amen, halleluja. Mens, amen. Halleluja, is geneigd. Amen, om hulle vertrouwen. Amen, en hulle education. En hulle rijkdom. En hulle welstand. En hulle vooruitgang. De plaats des mens zijn team. Halleluja, glory to God. My act, my intelligence. Hallelujah. Amen, but when he fail, we want to blame God for the failing of us. Hallelujah. And let us touch on this. Amen. Hallelujah. Ons is bereid om ons te vertrouwen aardse dingen te zetten. Ons is bereid om ons te vertrouwen en alle mensen Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. Thy man. Amen. Wat man toegaan. Amen. Hallelujah. Hij zat zijn vertrouwen. En hij zei des. Hallelujah. Hij weet niet waar je gaat. Hij weet niet wat er rondom. Halleluja. Ik ben een keer aan. Halleluja. Halleluja. En hij tegen. Halleluja. Als ik dat ben, maar ik kan dat ook doen. Als alles aan beter aan. Controle. Hij zat zijn vertrouwen. Hij draagt mijn man. Dat is zijn leven. Halleluja. Glory to God. Hij draagt zijn man. Met zijn leven. Halleluja. Hij weet niet waar je gaat. Hij weet niet wat gaat rollen. Hij weet ook niet of dit een gevaar wordt. Dat hij kan met vertrouwen. Hij kan met vertrouwen. En hij tegen. En hij reint er tegen. Hij kan met vertrouwen. Want hij trust op zijn. Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. Maar ons. Amen. Hallelujah. Maar ons. Amen. Hallelujah. Dat is de band. Om ons te vertrouwen en die Heer te zeggen. Ons kent die Heer. Ons weet wat hij doet. Ons weet wat hij staat. Maar die Heer toont ons. Wat betekent die Heer? Ons vertrouwen die betekent die Heer. Ons leven en de handen van die Heer. And he said in the Bible, he went this way before. Hallelujah. He had dat die weggevangenen. Hallelujah. Diamond. Hallelujah. Diamond wat hij reed tegen hem. Hallelujah. Wat hij reed tegen hem. Hij weet ook geen zin. Oh, hij zei des. Maar die dan controle. Al ooit en die dan gesteld. En die dan goed heeft. Hallelujah. Maar in plaats van vertrouwen aan hem. Hoe kan het hier, man? Ik ken dat van die jaren. Hallelujah. Wat is Hallelujah. Glory to God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hij eagle man. Amen. En hij eagle het. Amen. Hij mama gooien op haar werken. Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. En zij spreken vlekken. En zij gooien daarop. En dan staat dat er confidence. Hallelujah. Opbouw. En dan staat dat er confidence. En de moeder moet plaatsen. En die profeet zei en de ego zo. Nice. Hij gaat naar die oog. Die kan zien. Amen. Hallelujah. Met zijn hart. And then she throws
them. Hallelujah. Oh, and whistle. Hallelujah. Mother eagles. The eagle is yourself. And with the mama eagle. Hallelujah. And there is Oscar. Mama eagle came under. Hallelujah. The Lord Jesus died. He's on the stand. He's on the right God. Hallelujah. Lift up to fall. Mama eagle came and the eagle. You are lives. Hallelujah. Amen. I stumble and I fall. My mother equal Jesus Christ. He came and delivered me. And he picked me up. And he gave me my eyes. And that's what his mother eagle are doing. Training the eagle and to give confidence. Amen. They flip and they fall. And as soon as they go down, here come my eagle. And they fall on the wind. She gave them up again and dropped them. Hallelujah. That's what our Lord Jesus Christ done. Amen. Hallelujah. Trial after trial. Death after death. When it feels like you're gonna fall, then he came with his big wings. Hallelujah. The Old and the New Testament. And he loved us all.